alle vriendjes en vriendinnetjes, we komen er weer aan. Alle vriendjes en vriendinnetjes, het is Bassie en Adriaan. Hallo vriendjes en vriendinnetjes, fijn dat jullie er zijn. Ja, hey, hallo, fijn dat jullie er zijn, hè. Oh, Adriaan, wat is er? Kijk nou eens, wat is er dan? Ze zitten te kijken zonder veiligheidsgordels om. Dat is toch ook niet nodig? Ja, niet nodig. Ik zit toch ook in de caravan met veiligheidsgordels om? Dat zijn toch geen veiligheidsgordels? Oh nee. Als die losgiet, dan zak mijn broek af. Nee, veiligheidsgordels die moet je alleen om als je in een auto rijdt. Kijk links, kijk rechts en nog een keer als je oversteken moet. Bassie, ja? Doe je veiligheidsriem op? Veiligheidsriem? Wel, is de politie in de buurt? Nee, natuurlijk niet. Maar waarom moet je in een auto een veiligheidsriem om hebben? Ja, nogal logisch, als de politie ziet dat je geen veiligheidsriem om... Nou, poepoe, krijg je meteen een bekeuring. En waarom zegt de politie dat je je veiligheidsriem om moet? Ja, nogal wie dus. Als ze niet zeggen dat je een veiligheidsriem om moet, dan kunnen ze je nooit geen bekeuring geven. Bassie. Dat is toch voor je eigen veiligheid? Veiligheid? Hoe dan? Nou, stel je nou voor, ik moet plotseling remmen. En je hebt je veiligheidsriem niet op. Dan kan het gebeuren dat je met je gezicht tegen de voorruit aanslaat. Oh nee, dat gebeurt Basje nooit. Als jij plotseling moet remmen, dan hou ik me stevig vast. Nee, dat gebeurt Basje nooit. Je bent niet alleen dom, je bent ook nog eigenwijs. Hey, jongen, wat een bui heb jij, zeg. Lijkt het die bui wel die er aan komt. Eigenwijs. Wat is er? Nou, ik heb er vandaag weer wat bij geleerd. En wat heb je geleerd? Ja, dat je nooit op straat moet voetballen. En wat heb je nog meer geleerd? Dat je in een auto altijd je veiligheidsgordel om moet. Juist. Hoi, help! Wat heb jij nou? Ja, nou, ik moest toch voor jou mijn veiligheidsgordel omdoen? Ja, maar die veiligheidsgordel doe je om in een rijdende auto. Kom eruit, snel eten halen, anders hebben we vanavond nog geen eten. Oh, kom op. Oh, de handrem doet het niet. Adriaan, ik heb een karretje. Ja, dat had ik al gedacht. We gaan maar inkopen. Nou, eten voor vanavond. Voor vanavond? Ja. Oh, dat weet ik eens dan. Wat ga jij nou doen? Wat is dat nou? Nou, het eten voor vandaag. Het eten voor vandaag? Ja, het voorgerecht, het hoofdgerecht en het toetje. Geef maar hier. Oh, geef maar hier, pik die mijn taarten af. Er wordt vandaag gegeten, ja. Maar we eten vandaag dit. Oh, dit. Nou, ziet er ook lekker uit, maar hij is toch het tweede toetje vergeten. Adriaan? Ja? Kijk daar eens. Waar? Nou, daar bovenin. Ik zie niks. Nee, dan heb ik het toch goed gezien. Ik zie namelijk ook niks. Ik heb 3 melk nodig. Ha, 3 melk. Wacht even. Haha. Zo, en een glaasje van de bruine koe. Ajo. Wat doe je nou? Ja, je moest 3 melk hebben. Nou, 2 heb je er al. Je hebt er weer een rommel van gemaakt. Ruim op. Oké, ik ga wel even papier halen. Ah, deze mooie. Nee, één is genoeg. Nou, Adriaan, het is weer opgeruimd hoor. Goed zo. Zeg, kan ik nog wat voor je doen? Ja, steek je handen in je zak. Steek je handen in je zak. En hou ze daar. En hou ze daar. Oh, dat is niet moeilijk. Zeg, hebben wij nog croissantjes nodig? Croissantjes, ja, hebben we nodig. Die zal ik wel even pakken. Hé, kan ik nog wat voor je doen? Ja. Wegwezen! Oh. Zo, die staan. Ha, de bal. Hey, Bassie, wat ben je nou aan het doen? Nou, aan het kegelen. Kegelen? In twee. Hey, dan pik je mijn bal af. Wegwezen. Oh. Jongen, ik kan geloof ik helemaal geen goed meer doen bij Adriaan. Hé, hey, maar daar was je trek in. Hé, hey, kapiceinetjes. Bassie, die zijn mijn kapiceinetjes lekker. Wow, Bassie!
zie je! Zo, die is lekker aan het spelen. Nou, dan ga ik mijn boodschappen doen. Nee, Basie, dat hebben we niet meer nodig. We hebben alleen dit nodig. Dit is een leeg wagentje. Nee, dat is een speciale wagen. Met ketchup en pindasaus. Dit wordt een wagentje. Ja. Met Basie. Met Basie? Jij gaat me nou krijgen, joh. Kom op. Wat doe je nou allemaal, joh? Wat stelt dat nou voor? Ben je de veiligheidsriem vast? Veiligheidsriem? Ik heb nog nooit in een wagentje gezeten met een veiligheidsriem. Nou, maar deze veiligheidsriem is er ook niet voor jou. Niet voor mij, voor wie dan wel? Is er voor mij? Voor jou. Zolang die veiligheidsriem vast blijft zitten, ben ik veilig. Dag vriendjes, dag vriendinnetjes, dat was het dan alweer. Dag vriendjes, dag vriendinnetjes, tot de volgende keer maar weer.